het was een heftige. Mijn linkerheup die wil niet meer meedoen. Wie is de beste? Ze gaan nu 400 lopen en ze moeten zelf niet zo gaan lopen. Hey! Hey Jezus! Welkom bij een nieuwe vlog! Nou, ze zijn niet echt blij. Ze zijn nog een beetje moe. Zijn die altijd blij als jullie zien? Nou, lullig. Wel, ze zo meteen. Ik zie ze allemaal kijken. Ja, echt. Ja, dus welkom bij een nieuwe video. We zijn er weer. Trainingsvideo? Nee, gewoon niet. Je moet niet te veel naar achter lopen, want dan komen we steeds in de zon. Dat willen we niet. Degene. We gaan een bostraining doen, maar misschien gaan we een bostraining ook op de baan doen. Ja, dat weet is lekker, nog niet eigenlijk. Lekker dubbel. Hey! Hey! Zie je wel? Wel vrolijk hoor. Oh, toch niet. Toch niet. Zo, kijk, die, kan je er wel op lopen, Bo? Nou, in ieder geval, we gaan dus nu heel lekker trainen. Yes. We gaan er weer tegenaan. Wat gebeurt hier? Ons krachthok is langzaam weer een speeltuin. Oh! Ja, ze blijft ook gewoon hangen. Dat vind ik vooral indrukwekkend, eerlijk gezegd. Let op! Bijna botsen, maar het gaat toch goed? Maar Bo? Bo? Hier zijn allemaal krokodillen of niet? Bo! Je moet hier lopen, er zijn allemaal krokodillen. En nu moeten we naar de overkant. Ja! En moet je. Ja! En daar, stoppen! Je moet daar stoppen! Daar erop! Ja, stop! Kijk uit voor die krokodillen! Kijk, de papa gaat aan het draaien. Maar ook voor ons, het is te laat. Dat gelijk. Zo, het kraakt wel. Zie jij? Net op dat. Wil jij ook zo? Net op Sanna. Kijk, nog één. Nog één. Net bij Sanna. Kijk wat ze doet. En we wandelen terug. Ja, kom op. Sneller hoor. Goed zo, ja. Ja, Wil. Oh, maar Willeman. Willeman? Ja, Willeman. Ik maar het ging niet per se makkelijk. Holy zand. Geen lang. Vasthouden. Ik ga me filmen. Ga maar naar Laura en Lisanne. Laat ze me filmen. Hey, wat zeiden jullie nou net? Nee, je moet kijken. Wie is de beste? Laura! Laura? Ja. Dana! Ja, wie? Wat zei jij? Wie is de beste? Lisanne. Maar niemand is voor Owen. Dat vind ik toch wel zielig. Ja, ik wil wel voor Owen zijn hoor. Ja. Ik wil wel voor Owen zijn. We zijn echt witjes, we doen onze
zusjes de witjes. Doen onze naam eer aan. Zo, komt het lekker uit. Dus zijn we klaar met trainen, dat wilde zo, ik zeggen. Ik heb even lekker een staartje kuiten. Lekker, ja, eerste keer dat we echt op de banen. Ja. En ik veel lopen. Dat was de eerste keer dat je dan echt meegeschreven kuiten heeft. Heeft iemand dat ook? Want ik wil niet de enige meloot zijn die dat heeft. Is ze wel. Ik hoop je. Maar we gaan dus nu naar huis. Ja. En dan komen we weer terug. Ja, want we gaan zo meteen een trainingetje geven. Echt leuk. Echt leuk. Loopscholing, heel goed. Maar wat is het allerbelangrijkste als je in het startblok zit? Goede tijd in het pad. Heel snel reageren. Want je moet zo snel mogelijk uit het blok. Dus we gaan oefenen ja, om zo te beginnen aan je reactie. Dat is goed ook van mij. Ja, dus wat reageren. Doen we? We doen onze handen op onze bovenbenen. Oké. Okay. En ik zeg straks. Tjap. En dan doe je alleen dit. Dus je klapt in je handen. Tjap. Heel erg goed. Hoe moet je je armen doen? Ga lekker hoor. Oké, okay, we gaan er gewoon staan. Helemaal stil. Probeer je schouder stil te houden. Kijk je recht naar voren. Dan doe je alleen dit. Zijn ze kliniek aan het geven? Ja, wij nog niet. Zometeen gaan wij wat geven. We zijn op de warming-up. Wij gaan zo starten. Want dat kunnen we super goed. Lekker bezig. Dus ja, we gaan met deze kindjes. Van Trias gaan we doen. Dat is schattig. Alles snel. Ja, goed zo. Oké, ze gaan nu 400 lopen. Ze moeten sneller dan niet zouden lopen. Dus sneller dan 50 seconden. Gaan ze nooit halen. Maar ze vroeg hoe hard kunnen jullie lopen? In 20 seconden kan ik de 400 doen. En dat gaat natuurlijk niet lukken. Maar goed, wel super schattig. Ze gaan ervoor hoor. Shirtjes gaan uit. Totaal niet koud hoor. Laura, wil jij onder het rondje? Nee. Jij bent gek. Oké. Wij zijn gek. Jij bent warm. Op de led. Klaar. Ja. Yeah. Kom op. Kom op. Kom op tot de finish. Dit was de training vandaag. Dit zijn die momenten dat je als voorzitter van Trias natuurlijk extra gelukkig bent. Ja, en indoor versloeg ze haar grote zus Lisanne. Dat was een ja, voor jou denk ik ook een spectaculair moment. Ja. Thuis was, maar... Ja en nee. Het was wel leuk, maar eigenlijk ook wel weer een beetje zielig. Ja, en met de snelle tijd wist jij je natuurlijk ook net als je zus te plaatsen voor het EK in Berlijn. Nou, daar hebben we allemaal gezien. De pupillen ook. En ja, fantastisch van genoten. Nou, dus super. En ja, je hebt je hier laten zien en dat vinden we helemaal fantastisch. Dat je je gewoon kan meten met de Europese top. En ja, als klein clubje is dat natuurlijk gewoon een waanzinnig resultaat. Dus super top. Ja, wat is er in het outdoor seizoen gebeurd? Je hebt een Nederlands record gelopen van 15,96. Nou, dat was fantastisch. Ik heb ook gezien hoe je erop reageerde. Dat kan je niet geloven. Nou, straks ging je naar het EK. En daar kwam de halve finale. En nou, die liep je goed. Maar het werd wel even spannend, hè? Want ja, je belandde op de hot seat. Nou, misschien kan jij aan de mensen uitleggen wat de hot seat is en wat je toen voelde. Want, ja, nou, ik kan vertellen dat het niet leuk was. Ik werd daar neergezet omdat ik als eerste tijdsnelste moest wachten of ik door mocht naar de finale. Want er gingen dan twee automatisch door en twee mochten er op tijd door. Dus ik was als derde gefinished in mijn serie. Een beetje een domme actie, maar goed. Ik was als derde gefinished. Toen moest ik dus wachten of ik door mocht. Maar ik was als eerste serie. Er kwamen nog twee series na mij, waarin dus nog steeds 16 meiden de kans hadden om dat sneller te doen dan ik. Dus ik moest wachten. Dus ik zat op een stoeltje naast de baan zo van, oh ja, ik ben hier lekker aan het wachten, maar ja, het was niet leuk. Goed, ze heeft die finale gehaald. Ja, en toen? Toen heeft ze eigenlijk gewoon voor vuurwerk gezorgd. Want ja, daar heeft ze een soort dubbele prestatie van formaat neergezet. En niet alleen heeft ze toen haar eigen Nederlands record
gebroken. Dus van het ene record heeft ze kort kunnen genieten. Want er kwam gewoon vervolgens weer een keihard nieuw record. Een 50-77. Ja. Nou, het dak ging eraf in een high low. Fantastisch. Dus zelf stond zelf echt, ik kan het niet geloven. Maar zij heeft gewoon brons gehaald op het EK. Nou, vertel maar. Wat moet ik vertellen? Ja, jullie wilden in de vlog. Wat wilden jullie zeggen? Ja, jullie moeten wel iets leuks zeggen. Zoals? Ja, iets. Yay! Ja, iets. Anders komt het er niet in. Gefeliciteerd! Gefeliciteerd! Nou, dank je. Nu doen jullie het ook gewoon niet meer. Ja, ik was net als ik jou even laten gaan. Goedemorgen jongens, we zijn er weer. Gaan we lekker trainen. Wat zit er op je scherm? Niks? Nee. We gaan touwtjes springen. Zie je het nou wel? Tuurlijk, zo snel ga je nou ook weer niet hoor. Oké. Nee, we kunnen niet beginnen. Wat gaan we doen? Rennen! Bronskast. Nou, we moeten beginnen. We gaan even party. Nee, onze camera mee. Hoor. Ja, zal ik rennen zo? Ja. Sven zei toch dat we rustig gaan moesten doen. Ja. Easy. Ja, hij zei ja, je moet... easy. Easy peasy. Cover breezy. We moeten 3x4x80. Toch? 3x4x, toch? 3x4x80. 3x4x80 met 9 seconden pauze. Ja, leuk. Shall I go low, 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 low? Goed oefeningen. Die Sanne is aan het koekeren en ik kijk toe. Het werkt natuurlijk niet. Halloween. Nou, dat is al geweest hoor. Ik wilde dit gaan snijden op een bord. Maar dat gaat niet in breken. Lekker zoete aardappel. Dat is zo leuk. Maar ik heb gewone aardappel en zoete aardappel. Wat gaan we eten dan? Boerenkool. Boerenkool stampot. We zijn ondertussen een beetje bezig met... Dus, ja. Is dit nog goed, jongens? Nou, ja, gast. Ja, meer. Ik wil even in het licht kijken, want zo kan ik het toch niet zien. Hè? Huh? Is dat nog goed? Is dat niet scherp natuurlijk? Ik denk het wel hoor. Oh, en is dit nog goed? Nou, dat zegt van wel. We zijn even dit aan het updaten. Er zitten allemaal onze website. Rare dingen in. Ja, dat is niet goed hè? Dat is niet best hoor. Ja, dat is niet helemaal best. Dat is niet helemaal best niet. Oké. En we zijn ondertussen ook nog dit aan het maken. Ja jongens, echt multitask to the fullest weer hoor. Als tegelijk. Jongens, wat valt er op aan deze foto? Helemaal next toch? Oh, wacht, hey, mooi. Echt grappig bij jou, hoor. Oh, dan ben je toch grappig maken. Owen, ik vind het echt. Maar dit is meer een snavel, gewoon. Kijk, hij gaat helemaal stuk. Het is niet de heksenneus, ja, dit is een snaveltje. Jongens, we zijn zo creatief, hè. Oh, joi. Dit is toch echt heel mooi. Smaak helemaal anders, want het iedereen. Een pepertje erop. Wat is het, Lisanne de Witte? Dit is boerenkool. Boerenkool op de Dutch. En dan wat nog meer? Met zoete aardappeltjes. It's a Dutch meal. Special for Dutch people who are runners.
Pets okay. of the Dutch people. This is the Dutch pride. Oké, okay, en wat is dat? This is rookworst. Rookworst. En wat is het? Smoked sausage. Oké. En is het vegetarian of is het normal one? He eats a vegetarian sausage. Oh my god. Which is amazing. Amazeballs. Deze makkelijk, hè? Enjoy your meal, Henny. Henny? Henny Huisman. Lekker. Is het lekker of niet? Het is lekker. Moet je wel, je moet denk ik wel even peper en zout in doen. I think you need some salt and pepper. I think I need to too. I need to too. Kan je nog lopen? Nee, zie je hoe moeilijk ik het heb? Vandaag is het echt kut. We zijn net klaar met de tuintraining. En het was een heftige. Ik kan oprecht mijn linkerheup, die wil niet meer meedoen. Dus die sleep ik echt een soort van mee. Echt zo. Zoiets. Niet echt, ik. We waren het ook aan het forceren. Nee, maar dat was weer een heftig inderdaad. Ik ga nu eventjes pannenkoeken eten of zoiets. Met de squat. Zo, het is best druk. Sam! Hallo! Is het lekker? Hallo! Doei doei! We hebben een afspraak. Maar we hebben allebei panter aan. En ik voorspelde het nog. Ik zei tegen Owen thuis. Ik heb zo'n gevoel dat Laura panter aantrekt. En dan komen we daar weer lekker twinnen met z'n tweeën. Dus ik ga even een ander jasje aantrekken tot zo. Oké, ik heb me even omgekleed. Ik heb nu een ander jasje aan. Is beter. We hebben wel alsnog allebei jasje. Ja, het is nog steeds wel een beetje hetzelfde. Maar goed. We gaan dus even naar Lux toe. En hier is het. In Hilo. Ja. Ik blijf dat wel leuk vinden dat dit gewoon in Hilo is ofzo. Ja, inderdaad. Nou, ga er maar in. Oké. Doei. Nee, ik ga ook mee. Dat hoesje van jou. Dit hoesje. Hi. Hi. Toch? Goedemorgen jongens. Daar heb je Bo. Ga je zwaaien? Nou? Ga je zwaaien? We gaan het krachthok vandaag schoonmaken. En dit is hoe het er nu uitziet. Want we gaan even alle spullen eruit schoonmaken. En alleen de spullen die we nodig hebben, gaan er weer terug. Want het is echt een zootje hier. Wat ben je aan het geven van iedereen? Goed vasthouden, hè? Hey Bo, maak maar een beetje nort, hè? Dankjewel, Bo. Goed zo, Bo. Lekker bezig. Papa wil toch wel. Bo, mag ik ook? Nee, door het echt. Ja! Je moet het echt doen. Dankjewel, Doorsport. Maar mochten jullie nou geroepen voelen om ons te helpen aan een nieuw krachthok, dat wordt gewaardeerd. We hebben nog een nieuw squat rack nodig. We hebben meer gewichten. Een nieuw squat rack plus gewichten en plioboxen. En nieuwe matjes. En betere stangen. En betere stangen. Nee, niet betere stangen, nog één stang meer. Jongens, wat hebben we nog meer nodig? We hebben sterke mannen nodig. Die... Ja, nou je hoort het, sterke mannen. Dus deel op met de man, haal je cue. Sven? Ga vanaf. Ga vanaf. Gaat het vloggen? Hoe ze gaan? Nee, ga van achter. Een selfie gaan. Ga nou naar achter. Ja. Ga verstaan. Sta ik goed? Sta ik goed? Ja, jij staat echt perfect. Nou, de rest ernaast. Zeg erop. Nou, jij ziet zelf of je erop staat. Tim me nog wel? Dat zie je niet, hè? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Je kunt niet meer helpen. Dat is kut. Jawel. Jij bent dat ook wel. Ja, jawel. Zo is het, hoor. Ziet er allemaal weer netjes uit, jongens. Wat een ruimte. Soort van.